Volgens de legende dook meer dan 5000 jaar geleden plots een verschrikkelijk wezen op. Een monster recht uit de kern van de aarde. Dat terreur zaaide onder de inheemse stammen. Is hij terug? Konda. Yo mensen van YouTubers en welkom bij deze nieuwe video. En vandaag gaan we het weer hebben over een informatievideo, een toekomstvideo. Het gaat natuurlijk over de Konda in Walibi. De achtbaan waar gans België het over heeft. De nieuwe achtbaan met een nieuw themagebied in Walibi, België. En vandaag zetten we alles op een rij. Dus dan zeg ik, let's go all the way. Het begon allemaal in 2017. Toen hoorden we dat Walibi België echt gigantische toekomstplannen had. Beginnen deden ze in 2018. Het begon met de afbraak van de Kuiverbaan, die normaal op de plek van het reuzenrad vroeger terug zou moeten opgebouwd worden. En dat deel van het park werd dus omgebouwd tot Exotic World, met de Gerstlauer bobsled, de Tiki Waka. En ook de Challenge of Tutankhamon en de Octopus die werden opgeknapt. Ook werd Aqualibi aangepakt. Het zwembad werd opgeknapt en uitgebreid met een kindergedeelte. In 2019 was het gebied rondom Cobra aan de beurt. Heel Karma World werd goed opgeknapt en er kwamen twee nieuwe attracties. Popcorn Revenge, interactieve trackless dark ride. En Walibi Playland werd omgebouwd tot Fun World en daar kwam een zierer kinderachtbaan, de Fun Pilot. Ook zou dat jaar de ingang aangepakt moeten worden, maar ik denk niet dat dat is gebeurd. Dat zal wel uitgesteld zijn. In 2020 zal normaal het Far West gedeelte opgeknapt worden en uitgebreid met een Twist and Splash ride en er werd ook gesproken van een Gerstlauer Skyflyer. En in 2021, waar de video over gaat, moeten we dus wachten op de opening van de Intamin Megacoaster, de Konda. Verder had dit jaar eigenlijk ook het gebied rondom Vampire en Werewolf aangepakt moeten worden. Ze zouden het een voodoo thema geven. En in 2022 en 2023 werd het gebied rondom Flashback, Pulsar, Psyche Underground en normaal een nieuwe familieattractie, onbekend wat het gaat worden, maar oké. Zou dus een havenzone worden. En verder zal Aqualibi uitbreiden met nieuwe glijbanen. Dat waren dus alle grote investeringen die in 2017 werden bekendgemaakt. Niet alles is volgens schema gelopen, maar ik hoop wel dat ze het allemaal nog gaan uitwerken. Die Twist and Splash in het Far West gedeelte mag er van mijn part komen. Skyflyer, zeg ik ook geen nee tegen, zijn fantastische machines. Maar oké, dat was alles op een rij. Maar dit jaar draait natuurlijk allemaal om de megacoaster Konda. Op het einde van de zomer in 2019 begonnen de voorbereidingen. Ze begonnen met het kappen van de bomen en even Calamity Mine. Alles rondom de achtbaan werd dus kaal gekapt. Het gebied waar de megacoaster werd gebouwd, daar stond dus nog een wit gebouw en er stond een witte tent. De witte tent werd later verplaatst naar een andere plek in het park. Daarbij de Werewolf. Buiten de megacoaster zal er ook een kinderattractie uit Fun World verplaatst worden naar dat nieuwe gebied. En uiteraard helemaal getimed worden naar het thema. Om het gebied te bereiken, zullen mensen dus een beek moeten oversteken. Met behulp van twee bruggen. Al rap werd de ruwbouw van het station overeind gezet. En even later kwamen de eerste baandelen aan. En de betonblokken. En het duurde niet lang totdat ze de grond in zaten. Het bouwen van de achtbaan ging echt vliegensrap. En dat kon je ook duidelijk zien vanuit Calamity Mine. En kort daarna werd ondersteuning bij de remmen van de achtbaan al overeind gezet. En de track, bij de laatste bocht en de remmen, waren al rap gebouwd. De reden dat de bouw zo vlot verloop, was omdat het bedrijf die de baan overeind zette, RCS was. RCS staat voor Ride Construction Service Worldwide. En als een speer schoot de lift door de lucht in. Het hoogste punt op een achtbaan in de Benelux was een feit. Aan de andere kant van het gebied werd de non-inverting Cobra Roll al gemaakt. Een achtbaanelement waar Konda de eerste mee gaat zijn. Deze is simpelweg eigenlijk gewoon een Cobra Roll zoals we kennen op Cobra in hetzelfde park.
Alleen zullen hier niet over kop gaan. Maar het verschil met de normale cover roll is amper op te merken. Aan de rest van het gebied werd ook al gebouwd. Aan het station werd verder gebouwd. Aan de souvenirwinkel werd gebouwd. De wc's werd aangebouwd. En uiteraard ook het gedeelte waar de kinderattractie zou komen. De Stunt Flight. En rap werd de rest van de baan opgebouwd. In een paar dagen tijd stond de eerste airtime-heuvel al overeind. Ook werd eindelijk de karbaan afgebouwd. En dat werd tijd. Die karbaan die stond er echt heel lelijk bij. Was al jarenlang verlaten, werd nooit meer gebruikt. Ze moesten dat lelijk ding gewoon afbreken. En daar hebben ze uiteindelijk voor gekozen. En op de plaats van de karbaan zal dus een nieuw restaurant komen te staan. Na de eerste airtime-heuvel kwam dus ook al de tweede overeind te staan. Net als de non-inverting cover roll is deze ook echt een heel speciaal ding. Een outward airtime-heuvel, waar dan waarschijnlijk extreem veel airtime in te voelen zal zijn. Toen werd de baan één geheel met de non-inverting cover roll. En werden de laatste baandelen dus geplaatst. En in een korte tijd stond de baan dus overeind. Het thema van de baan had eigenlijk zo'n beetje Afrikaans moeten zijn. Maar als je de werkelijkheid vergelijkt met de bouwontwerpen, lijkt het wel alsof ze iets anders hebben gekozen. Het lijkt eigenlijk meer op Afrikaanse jungle. Of is het eerder een verlenging van Exotic World? Het witte gebouw dat daar naast het gebied staat, wordt ook helemaal vernieuwd met nieuwe vensters, zodat het een beetje past bij het gebied. Dan wordt er ook verder gebouwd aan het gebied. Zoals je ziet, zie je twee bruggen waarmee je naar het gebied kunt stappen. En zoals je ziet, lijkt het meer op Afrikaans jungle dan simpelweg op Afrikaans. Aan de rechterkant zal de kinderattractie komen. Het grote gebouw met die baan eraan, dat is het station. Het gebouw daar rechts naast, dat zijn de wc's. En als je daar links van het station kijkt, zie je, als je goed kijkt, een pad lopen die dat terecht komt in het gebouw daar links. En dat wordt de souvenirshop. Het is dus duidelijk dat de uitgang terecht zal komen in de souvenirwinkel. Als ik naar de bruggen kijk, zie je dat de rechterbrug helemaal aangekleed is met een soort van bamboe decoratie. En de linkerbrug heeft het wat minder. Maar daar zie ik een soort van houten leuningen. En dan in het midden zie ik een soort vijverke met een oude boomstronk die net over een brug hangt. En waar een groot skelet op ligt. Wat het precies wil zeggen weet ik niet, maar als ik mijn fantasie moet gebruiken, denk ik dat dat dus een skelet is van Konda. Of een soortgenoot, gelijk als Konda. Wel dat water, ik zie er ook een watervalletje vallen, dus als je het mij vraagt, lijkt dit op een bekken. Zou het een bekken- en waterspeelplaats worden, zoals bijvoorbeeld Night Waters in Bobbejaarland. Dan zo rechtsboven, onder de lifthill, zie je een pad lopen wat de wachtrij van de baan zou worden. Dus ideaal bedacht, want als je lang moet wachten, dan kun je heel schoon dagbaan bekijken tijdens het wachten. En kun je mooie foto's of beelden schieten. En over de rit gesproken, eind november in 2020 waren ze toch eindelijk daar. De treinen. De baan zal over twee treinen beschikken. Wat dat dus zal zorgen voor een capaciteit van 1080 mensen per uur. De treinen zijn trouwens vergelijkbaar met die van Taron. Persoonlijk had ik verwacht dat de treinen gingen zijn als een Goliath of Expedition GeForce, maar dus niet. Het zijn treinen zoals Taron. Treinen met heubeugels. Wat een perfecte keuze is geweest, want dit zal een en al airtime worden. De trein is ook prachtig getimed. Ik had echt niet verwacht dat het zo gedetailleerd ging zijn. De trein is getimed naar een mythische groene slang, met gele gloeiende ogen. In het begin waren ze nog helemaal ingepakt en stonden ze op de baan. Naast de remmen staat een loods waar de treinen worden gestockeerd wanneer het de baan sluit. Een van de treinen werd dus in de loods gestoken, de andere werd op de baan ingepakt staan. Ondertussen kreeg het station veel meer vorm. Het ziet er voor een Walibi-park echt schitterend uit. Afrikaanse toestanden, een standbeeld die op de muur hangt van Konda, en ook werd het dak erop gezet. In het station zelf wordt het plafond helemaal geteamd met allemaal Afrikaanse stokken en planting wat mijn bekken doet denken aan bijvoorbeeld Dwervelwind in Toverland. En ook zal er in het station ook sprake zijn van verlichting. En ik zag daar rechts naast de baan een paar kasten waar uw bagage dus in gaat.
wanneer je de trein instapt. En uiteindelijk werden de eerste testritten gemaakt. De baan heeft een baanlengte van 1200 meter, een hoogte van 50 meter en een topsnelheid van 113 km per uur. Waarom het zoals langer bekend de hoogste, snelste en rapste achtbaan van de Benelux zal worden. De baan heeft een donkergroene kleur wat er echt bij is het zee. Verder zal de achtbaan beschikken over 15 airtime heuvels, waarmee het de achtbaan met de meeste airtime heuvels ter wereld zal zijn. Dat is een resultaat waarmee je mag thuiskomen. En natuurlijk is het jarenlang de megacoaster van Walibi België geweest. Maar uiteindelijk werd het dus, na vele uitprobeerselen, een definitieve naam gekozen. Konda. Persoonlijk vind ik het een hele goede naam. Echt Walibi waardig. Van beplanting zal er ook veel sprake zijn in het gebied. En dat kwam daarna aan in het park. Het hele gebied zal beplant worden met palmbomen. En allemaal ja, Afrikaanse beplanting. Aan het restaurant blijft ook gewerkt worden. En als ik het zo bekijk, lijkt het zo'n beetje Arabisch-achtig. Het is een beetje Hawaïaans, dus ik denk eigenlijk wel dat het gebied van Konda een beetje een verlenging zal zijn van Exotic World. Alleen dat ze meer gaan richten op Afrikaanse toestanden daar. Op 5 februari 2021 raakte de ketting van de baan los tijdens een testrit. Dat was even verschieten. Maar dat werd opgelost en de baan rijdt eigenlijk nog steeds zijn testtoeren. Tot het moment dat de achtbaan dus zal openen. Walibi blijkt heel fier te zijn op hun nieuwe achtbaan. Waardoor ze dus allemaal prachtige luchtfoto's deelden op Facebook. De locatie van de achtbanenstation en het ganse gebied werd geleverd door Atelier Artistique du Beton, of makkelijker gezegd AAB. Het is nu nog geduld hebben, maar het gebied wordt nog verder gedecoreerd en ik ben gewoon een en al onder de indruk van Konda. Het gebied ziet er schitterend uit en de achtbaan ziet er ook geweldig uit. Ik kan niet wachten om hem te bereiden. Maar corona hindert alles. Dus wanneer de baan zal openen is tot op de dag van vandaag nog onbekend. Maar ik ga er wel vanuit dat vanaf het moment dat het park terug opent, dat de pretparken terug open mogen, dat de achtbaan ook zal openen. En zo zijn we aangekomen aan het einde van de video. Hopelijk vonden jullie deze video leuk. Geef dan alles eens een duimpje omhoog. Abonneer op ons kanaal en dan zeg ik tot de volgende video en ciao.